Verstoppen in een bosje bij Grauw zit een wat zuiterig huisje. Maar onder de grond zitten hier in de Koude Oorlog honderden mensen in het geheim te werken. De spanning tussen de communistische Sovjet-Unie en het kapitalistische Westen roen heeg op in de jaren 70 en 80. En de mensen die het hier zitten moesten de Friezen beschermen tegen de gevolgen van een atoombom. Mijn werk wie ordonnans. Ordonnans? Ordonnans, ja. Ik moest berichten rondbrengen. Vermalen zit bij de bescherming burgerbevolking, de BB. Nou is er een van de vrijwilligers van de bunker en kinderen aanstaande bezoekers vertellen wat er jertijds op de briefjes stier die het hier rondbracht. Nou, als die bekende bom daar vallen weer, dan is dus direct eens keer werd het ding dus te aan kwam weer. Maar daar hier zie je dus al die radioactieve fallout. En dat ging dan met de wind, dat mij over Friesland heen eventueel. En dat kwam op bepaalde plekken del. Dan kost al je miet en dan kost het je weer het weer. En dat moest al hier via de brandweercommandanten en dergelijke boeten moest dat al hier uitspelen worden. Van waar moest hulp heen en waar moest de brandweer heen enzovoort enzovoort. Maar er is nooit een bom val. Dus Nee. waarom waren die briefjes gekregen? Ja, als je dit weer oefent, hè. Na een oproep in de kranten melden een soort vrijwilligers haar noon om deze commandopost in te litten aan het publiek. En dat hier de beheerders net dacht. Nee. Ik was wat gereserveerd, maar toen ik meer dan 40 aanmeldingen kreeg van belangstellenden, toen werd ik wel heel enthousiast en toen dachten we ook van, nou, dit moet dan gaan lukken. De ploeg wil in de bunker een situatie naaien die te lokkig neerbad is. We gaan hier een situatie schetsen dat op de vliegbasis Leeuwarden een atoomexplosie zou zijn geweest en wat dan de gevolgen zouden zijn. En dan tekenen we hier een aantal lijnen in verband met de windrichting die kant op is, waarin je ook kan zien wat de tijd is en wat de breedte is van het gebied wat besmet is. 3 september op Iepen Monumentendag iepen hier de grote ijzeren bunker dwaren van publiek. Dan kun je biegelijk zo'n roerleiding krijgen van een oud BB'er die nou echt vrijwilliger ontwerk is. Ik ging naar de BB en die vroeg die man mij van, of die zei ze mij van, ja, dat is hier vrijwillig. Nou, ik zei, dan is mooi, dan ga ik naar huis. Maar goed, dat was net de bedoeling, want dan kreeg ik de marechaussee thuis, dus het weer vrijwillig verplicht. Maar nu stink je er inderdaad helemaal vrijwillig.